Hallo girlfriend? Hallo? Ja? Waarom niet of ik zoek hem man? Hoe komt zo weer? Ik kan uit de deal aan man. Ik moet hem gaan nou. Ik kom in waarom? Ik ga met je help met die bouw. Mijn laan heeft me geklapt nou die dag man. Zoals ik om kan krijgen, ga ik me kan versterken die bouwen. Verstaan je? Nee, net zoek je om zeer te maken weer. Ik zal hem zeer maken. Die buiten hè. Het gaan wat ze aan die buiten. Verstaan je? Zoals hij me kan size. We gaan samen gaan bij hij. Verstaan je? Ik zou zelf wat doen daar. Ik zal zelf wat doen. Ons kan nou gaan, want ik kom zo mijn broek zoeken je altijd aan mijn broer, man. Ik moet gaan met het size man. Kijk, ons maak mijn nummer correct man, mijn broer man. Salut mijn broek zoeken je aan man. Ja, maar ze denken maar nou, maar het size mijn broer. Dus ik kom hier wat ik zo vanaf ook met mijn broer man. Ik smaak maar zijn we correct man. Ik hoor hij brood geklapt op joh. Ja, mijn broer, het size moest niet aan met hij alleen mijn broer. Ja. Ik smaak ons maar nou gelijk aan mijn broer man. Nou, ons kan gooien bro. Dus zoals mijn broer, want die boos moest niet duidelijk die man zien. Nummer kan je net klaar bij in bouwen. Klappen. Melanie, ik ben in mijn pa geschiet. Ben je een van visite? Zal enige ding goed doen. Oei, zie enige iets. Kijk, ik terwijl je. Maar ik niet van mijn spannen. Ik zie moet je zelf enige iets. Weet je, ik zal voor jou iets van man. Maar wil je van mij ook iets doen? En ik kan iets doen aan die zaak. Verstaan je? Maar doen van mij ook iets. Vind je? Geef highlight Jan. Ja, no. Ja. Ja, ik Nou, al wat ik wil is, als je hem ziet enige plek, zeg mij niet. Vind dat is al wat ik wil van jou. Doe gewoon een gaita, vind je het? Oh, hij is een nummer, hij is je eerste opdracht. Al. Is het zwaar? Oh ja. Dan sta je alweer met een touw in je zak. Net om voor mij te zeggen waar je aan bent. Zie je? Cool. Als je gaat. Asai. Hoi bro. Nee, maar niet nog vragen waar krijg ik nummer man. Kijk, je bouwvel zo. Ik smaak meetings met mij man. Niks violence of wat zie man. Ik smaak net de troes. Ik wil hij nou doen man. Ja. Wat? Bij jou join. Je moet niks kan en goed te involven hè. Je moet zo 15 minuten. Zo. Zo bro. Ja bro, ik wil gaan bij jou van. Ik denk het is beter als ons vrede man moet behouden. Ik kom en waarom. Ik zoek het troost man. Ik heb niet meer tijd voor die violence. En je weet hoe die lights aantrekken en drugs en allerlei type dingen. Ik hoor jou. Maar je zoekt het troost, maar je schiet op mij. Je hebt mij gisteren amper zat geschiet. Nou, hoe maken man nou met hij nummer? Zo, hij weet nou wel zeggen altijd. Dat kan gebeuren. Maar ik wil jou ook schieten. Wil ik hij nummer? Nou bro, als je mijn leven wil vatten, dan vat je dat man. Zing, ik zal maar raar dood gaan op die straat voor die lightjes. Zoals je mij kijkt en hij was in mijn plan om moeten schieten gisteren. Jij doet aan je boy geschiet. Toen kom uit voor revenge. Zo ik kan niet wel verwachten, ik moet niks doen aan die zaak. Ja, net zo bij je van mijn mensen dood. Hoe praat je dan nou? Kijk, de reden waarom ik hij pro geschiet heeft van mij. Hij komt draaien op mij. Zie je? Maar ik ga hem zelf iets zo. Maar ik ken Jezus story. Ik zou denken hij zou. En kijk bro. Weet nog 10 minuten hier zo bij mij joy. En het weer, ik ken Jezus brief. Maar ik zoek een rechte nummer, maar een van jouw ouders.
Danohan Ekobo. Bro, die mag man nou soos die myn daar kom. Maar ja, kon crazy dag. We gaan nie nog verder stry in jou nie. En lyk my die goed te gaan hier in en het kom hier uit deel. Maar as jy so voel, bro, dala wat jy mas. Jy gaan maats nou. Nou los men die ene. So, doen wat jy wil, bro. Maar al wat jy wil vraag is, los die laities wat jy net wil intrek. Is groot, man. Doe nou eie ding. Maar hou los men na ene, bro. So. Ja. Owens. Same time. Salut my good time. Hier hoe kom jullie getat zitten, Owens, man? Ik wil helemaal nou wife voor staan van mij. Ik ken van mij Lani, nee. Ja, ken hy bro, ja. Hij bro zoekt net die piece mee, bro. Ik wil helemaal nou bro bars van mij, man. Nou, vorige maand het so kom my bro. Nee, kan je die bro niet. Hij wil piece maken, man. Maar wat zou maken als die bro zoekt die piece, nou weet je. Ik met die bro trust van mij, man. Hij ga wel mee bars zijn, man. Zien. Zo lijkt hulle Owens, man. Staan hij weer van mij voor. Nou my bro, waar ken ons die man size my bro? Je weet waar is Lorenstraat nou, Owens? Oh ja. Hij mensen zat men kom altijd de boel. Zo. Wacht om maar en zien niet. Ik time hem altijd op het 3 o'clock. Zo. Als je hem 5 to 3 kan inwacht vandaag, dan barren ze hem. Staan hij weer voor. Same time, als jy goed doen. Ons gaan hom voor staan. Ja, was je moet achteraan doen, ja, een beetje polen. Kijk, die zijn op stukken geklapt. Zien we elkaar nou het zijn. Nou, maar snel, man. Slam heen. Hey, nog bij jou vraag niet, zeg je mij. Hey. Ela punya kan daw di police punya. Hoi. Nee, wat is er hier zo? Schoon.